We staan op Zomerparkfeest met de beursstand voor Border Glue. Dat is een grenslijm die speciaal is ontwikkeld als echte Venloze souvenir. Je hebt hier natuurlijk de Duitse grens, je hebt de Maas, je hebt allemaal verschillende wijken die heel erg hun eigen identiteit hebben, maar ook wel soms een beetje van elkaar afgesloten lijken. Om die verbinding te stimuleren hebben we Border Glue, dus grenslijm, uitgegeven en daar wordt hier voor het eerst reclame voor gemaakt. Ja, dat is een participatieproject geweest samen met deelnemers van workshops die in de wijken rond Venlo zijn begonnen. En vervolgens ook nog in het museum zijn doorgezet, het museum van Bommel van Dam. Ja, daar hebben we samen aan gewerkt. De figuren die je hier op de grensmuur ziet kleven, die eigenlijk allemaal over het grensoverschrijdende leven gaan. Van de deelnemers van de workshops, die kleven op de grensmuur eigenlijk aan elkaar. Bijvoorbeeld iemand die graag motorrijdt in Duitsland omdat je daar lekker hard mag. Carnavalsmasker, waarvoor mensen hier naartoe komen. De asperge, allemaal voorbeelden van die mensen in hun eigen leven tegenkomen als ze een grens overgaan. Willem keek echt op een hele andere manier dan wat wij dat doen. Want je loopt iedere dag door diezelfde straat heen. En met Willem was het gewoon leuk van, ja, maar heb je dat stukje gezien of heb je daarna gekeken? Ja, dat was gewoon ontzettend leuk. En daarna ben ik ook nog naar het museum gegaan. En heb ik meegeplakt en geknipt en gekleid. En ja, het was echt, ik vond het een hele eer om mee te mogen doen eigenlijk. Ik vind Willem erg toegankelijk iemand. We hebben echt hele fijne dagen, ook fijne gesprekken met hem gehad. Dus ik vind een hele fijne kunstenaar. Hij kijkt je echt aan. Hij houdt je vast, de aandacht. Dat is een waardevolle ervaring. Vooral fijn als mensen willen meehelpen aan een nieuwe postercampagne die we aan het opzetten zijn. Daar proberen we eigenlijk een serie beelden te maken waarbij een element van jouw kant van de grens en een element van de andere kant van de grens gecombineerd worden tot één beeld. Een braadworst. En dan iets typisch Nederlands wat daarbij. Half schnitzel, half speciaal. Dus bijvoorbeeld gisteren is door 2 meiden van 10 een fiets getekend, een hele Hollandse fiets met Spaanse paella-pannen als wielen. Dat is een perfect voorbeeld van waarom grenslijn moet bestaan.